kijkers van Dus de Kunogamer. Vandaag zijn we weer met een nieuwe Minecraft Survival. En je ziet dat ik... Kan ik het zien? Nee. Eerst dit waarschijnlijk. Master C. Om te beginnen. Speciaal. Tweede. Kijk, en je ziet vorige keer hadden we dit laatst gemaakt en dan hadden we nog gemijnd. Ik weet niet meer waar we in zijn gegaan. Ik denk dat ik nog weet waar, maar we gaan niet mijnen. We gaan niet mijnen. Je hebt al gezien dat ik een intro heb gemaakt voor mijn gamekanaal. De vorige eerste aflevering hadden we nog geen intro, maar nu wel. En ik hoop dat jullie het goed vinden. Ik had op YouTube iemand dus ook een intro zien gemaakt. Ik heb die gewoon. Dat was heel moeilijk om dit te doen, maar ik heb die nagemaakt. Ik weet niet wat het van Minecraft stond, maar dat is niet belangrijk. Dus kijk wat er trouwens in deze Minecraft zit. En dan is het. Oké, het is geen kerstmis, ik snap niet waarom dat pak is. Oh, dat is met dit texture pack. Knopbouwer texture pack moet nog een beetje updates krijgen bij mij. Maar het komt nog wel. Wacht nog maar even. Dit kan misschien ook een keertje wegmaken, maar nu niet. Eigenlijk ja, is het mijn huisje. Ik wil het eigenlijk laten zien. Dus je hebt hier mijn huisje. Hier had ik in het bedden gezet. Oh, ik heb al die 58 potjes blijven. Dit schiet ik wel terug. Dus dat is het terras. Hier is de kelder. Hier ga ik ook een opslagruimte maken. Een jumping table en zo. Komt hier allemaal nog. Kijk naar deze. Nee, andere. Ja, andere. Hier heb je het huisje van een vriendin van mij. Oh, die heeft zij al meegemaakt. Dus ja, deze kist is denk ik al vol. Deze. Dat is niet gecheat. Dat is niet gecheat. Ja, die Coco Apple was wel een kit. Die hebben we gekit. En trouwens, ik ga mijn nickname ook eens veranderen. Want dat is misschien ook wel eens nodig. Ja, dat doe ik even. Eigenlijk zo. Dus is kit color. Ik wil de kleur. De kleur. Rood met zwart. Dus we beginnen en 4. Dus set nickname. Knokken. Of niet, dat is zo. Dat is nick. Knokken. Ja, die heb ik hier mee. Nick, knokken, naar en 0. Admin 3 en 4. Dan admin en 0. Knokken. Nickname is nu admin en zwart knokken. Oh, we kunnen ook iets. NN komt erbij. Slash nick. Oh, sorry. Daar kwam er ineens uit. Knokken naar. En. Ah, fuck. Nu ben ik het vergeten. NN. Dus terug. Nick. Oh, makkelijk, tuurlijk. Dat kan ook. Dat was ik vergeten. Dan kan ik het er nog vooruit aanvallen. Uw bijnaam is te lang. Oké, dat gaan we dan even. Oh, nu komen we er weer uit. Sorry, dat mag niet. Dat is niet leuk. Wat ik nu aan het doen heb, maakt niet uit. Hij maakt wel uit. Dat is niet leuk. Sorry daarvoor. Excuseer mij. Beleefd zijn. We doen dus plugins, essentials, wat zien we nu dan? Config, add with notepad++. Oké, hier van boven.
Max neem mijn 1230. Dat mag wel. Nu zetten we /RL erbij. Ik knokken die bijnaam is te lang. Zeg. Oké, dan zo. Zonder en dan maakt niet uit. Dan zo. T/C. Hij. Factions, Edmund Knoeper. Ja, Factions van de wereld. Factions waren in titel. En dus we gaan hoeveel balance. Ik kan het nog niet doen, ik weet het. Dat heb ik dus gecheat. Stoute kunnen zegt. Zit eerlijk, ik weet het dat ik een ongeluk ben. Ik weet dat eigenlijk wel niet mag. Maar nee. Ik had geld nodig. Spijtig kan het niet echt leven. Het is toch waar, hè? Als het in het echte leven kan het wel komen. Oh, dit waren mij nou door. Toch? Ja. Zal we een cheat sheet hebben, een beetje leuker. Sorry dat ik het zeg, maar het is toch waar. Het is natuurlijk. Ik wil dat we onze steek. Dat is toch nog lekker, hè? Ik zou natuurlijk eerst laten recht staan. Deze en deze gaan lukken. Kindje aan de krijgsspeel. Wel, ik denk dat deze twee recht staan. Nu krijgen deze wat. Jee, kindje. Joepie. Oh, schattig. Zit allemaal bij hem. Weg. Oké. Ik denk dat we het. Nee, we gaan het er niet bij. Nu gaan we gaan nog heel even. Oké, eigenlijk ga ik daarmee houden. Deze aflevering was eigenlijk bedoeld om een intro te laten zien. En je weet dat ik hem nog niet krijg. Ik ga het trap andersom moeten zetten. Stom van mij. Oké, maar dit was eigenlijk om een intro te laten zien, deze aflevering. Dus we gaan het al eraan houden. De volgende aflevering mensen. Dag!